In 2006, In 2006 I had my first debate with. Hold on, it's resetting. I reset the iPad. I had my first debate with Muslims. In 2006 had ik mijn eerste debat met moslims. I had not chosen to engage that particular topic up until that point. Ik had er tot 2006 niet voor gekozen om me bezig te houden met het onderwerp van islam. Because there is a lot to learn about the subject. Want je moet veel leren over dat onderwerp en er is veel over te leren. And even at that, it took me about 4 years before I did a debate where I was actually criticizing Islam rather than just defending Christianity. En het heeft mij ook 4 jaar studie gekost om de islam te bestuderen voordat ik de islam begon te bekritiseren in plaats van alleen het christelijk geloof te verdedigen. And so what I hopefully will be able to do for you, though it doesn't look like it's going to be working for us here. Dus wat ik hopelijk ga proberen te doen als het lukt, is introducing you. That's not it. I'll just have to read the screens to you, and hopefully Chris will be able to do them because evidently it's frozen up. De presentatie is bevroren, kan niet meer van slide verwisseld worden, dus dan gaan we het zonder presentatie doen. So if it somehow starts working again, maybe we can display that, but it doesn't look like it's going to work for us. We can make it in the video later. Yeah, we can put it in the video. Okay, all right. So what I would like to do is one of the reasons that there is very little conversation between Christians and Muslims is one word. Een van de belangrijkste redenen dat er maar heel weinig dialoog plaatsvindt tussen christenen en moslims is met 1 woord te beschrijven. Fear. Angst. We fear Muslims. We zijn bang voor moslims. We fear Islam. We zijn bang voor de islam. We fear our ignorance of what Muslims believe. We zijn bang voor onze eigen onwetendheid over wat moslims geloven. We fear that we're going to say or do something that will specifically cause some kind of horrible situation to develop. En we zijn bang dat we iets zouden kunnen zeggen of doen wat tot een vreselijke situatie zou kunnen leiden voor onszelf. As a result, there is not much in the way of meaningful evangelism that goes on amongst the Muslims that actually communicates to them. En het gevolg daarvan is dat er maar heel weinig effectieve evangelisatiedialoog gaande is tussen christenen en moslims, waarin ook het evangelie met hun wordt gecommuniceerd. When you're dealing with another religious system, Wanneer je te maken hebt met een ander religieus systeem, you must recognize that there will almost always be language issues. dan moet je erkennen dat er bijna altijd taalbarrières zullen zijn. And we as Christians, we're the ones that need to build the bridges of definition so that the other side understands what we're saying. En wij als christenen, wij moeten de bruggen bouwen om onze definities over te brengen en anderen te laten begrijpen wat we willen zeggen. And the problem is that very often we are unable to build those bridges because of our ignorance of what Muslims actually believe. En het probleem is vaak dat wij naïef zijn en niet weten hoe we die brug moeten bouwen, omdat we niet weten wat moslims geloven. So for example, let me ask a question. Dus laat me jullie een vraag stellen. How many of you have read not parts of the Quran, but the entire Quran? Hoeveel van jullie hebben de hele Koran gelezen? Niet een deel, maar heel de Koran. I saw one hand. Er was 1 hand die omhoog ging. Okay, see, most of the time people go, well, I read some parts of it. Meestal zeggen mensen, ach, ik heb een paar delen ervan gelezen. Now, if I were to ask a similar-sized Muslim audience, how many of them had read the New Testament? Als ik een groep moslims, ongeveer even groot als deze groep hier, zou vragen, hoeveel van jullie hebben het Nieuwe Testament gelezen? We would have a similarly small percentage of people that had read it. Dan zou er net zo'n klein percentage zijn wat het Nieuwe Testament zou hebben gelezen. And so, if we don't know where the other side's coming from,
we can talk all day long, but we won't actually communicate. Dus als wij niet goed begrijpen waar de andere kant, waar de moslim eigenlijk vandaan komt wanneer hij die dingen zegt, dan zullen we langs elkaar heen blijven praten, omdat we elkaar niet begrijpen. And so, in brief summary, I want to give you a quick primer as to the fundamental beliefs of primarily Sunni Islam. Dus ik wil jullie eigenlijk heel kort om die reden een soort samenvatting en een overzicht geven van wat de Soenitische islam leert. And I say Sunni Islam rather than Shia Islam. En ik zeg Sunni-islam in tegenstelling tot Shia-islam. Because the Sunnis make up between 85 and 90% of the worldwide Muslim population. Omdat de Sunni-moslims 85 à 90% van de wereldpopulatie van moslims uitmaakt. And I hope you realize that only about 18 to 20% of the world's Muslims are Arabic. En ik hoop dat je inziet dat maar ongeveer 18 à 20% van de wereldwijde populatie aan moslims Arabisch is. The largest Muslim population in the world is in Indonesia. De grootste moslimpopulatie ter wereld bevindt zich in Indonesië. You mean take it with you? No. Sorry. Sorry, he needs to be able to see it and I need to be able to see it. So we'll just, we have been providentially hindered from having the presentation. De presentatie zullen we buiten beschouwing laten voor nu. I need to go back to that. Sorry about that. There we go. So, Sunni Islam then is probably going to be the perspective of the individual that you might encounter in your everyday life. Dus als je een moslim ontmoet in het dagelijks leven, dan is het waarschijnlijk een moslim die vanuit een Sunni-stroming de islam beoefent. And of course, on the key issues of who Jesus is and things like that, the Sunnis and the Shia actually agree in their rejection of our understanding. En natuurlijk is het zo dat als het gaat om de belangrijkste onderwerpen, zoals wie is Jezus, dat er niet zoveel verschil is tussen Soenieten en Shiiten ten opzichte van het gesprek met het christendom. So, let me introduce you to the 5 pillars of Islam. Laat me je een inleiding geven over de 5 zuilen van de islam. You can sort of see it. It's that teeny tiny screen over on the Het is dat left. hele kleine schermpje daar links in dat rijtje. So, the first of the 5 pillars is called the Shahada. De eerste zuil van de 5 zuilen wordt de Shahada genoemd. Shahada means to testify or to bear witness. En Shahada betekent het getuigenis of het getuigen. And so, this is how you become a Muslim. En dat is hoe je een moslim wordt, door die uit te spreken. And so, this is the central defining belief of the Islamic people. Dus dat is het centrale, definiërende geloof van de moslim. And so, what you do is you say there is only one God worthy of worship, and Muhammad is his prophet. En wat ze daarmee uitspreken is dat ze zeggen er is maar één ware God, Allah, en Mohammed is zijn boodschapper. Except that would not be sufficient. Behalve dat dat niet voldoende is om alleen dat te zeggen. Because saying it in English or in Dutch is not enough to make you a Muslim. Want als je dat uitspreekt in het Engels of in het Nederlands, dan is dat nog niet voldoende om je tot een moslim te maken. Instead, the only way for you to become a Muslim is to say the Shahada in Arabic. De enige manier om een moslim te worden is als je de Shahada uitspreekt in het Arabisch. And so, you have to say it publicly in front of witnesses. En dus moet je in het openbaar met getuigen in de aanwezigheid. And you have to say it in the Arabic language. En je moet het uitspreken in de Arabische taal. So, many times I have done that. Dus dat heb ik heel vaak gedaan. I'm not going to ask Chris to do that. Ik zal Chris niet vragen om dat ook te doen. But it's La ilaha illallah wa Muhammadan Rasulallah. Het is la ilaha illallah
Wa Muhammadan Wa Muhammadan Rasulallah. Rasulallah. Now, he didn't become a Muslim and I didn't either. Nou, wij zijn zojuist geen moslim geworden door dat uit te spreken. Because you have to actually believe what it is that you've said. Want je moet ook daadwerkelijk geloven datgene wat je zojuist hebt uitgesproken. There's actually about 7 conditions for a valid shahada. En er zijn ongeveer 7 eisen aan een geldige shahada. So no one is running around going, oh, they just became Muslims in our conference. No, that didn't happen. Dus er is niemand die nu zal zeggen, oh, die 2, dat zijn nu moslims geworden omdat ze dat hebben uitgesproken. But what you do need to understand is this does embody the central affirmation of Islamic theology. Maar wat je wel moet begrijpen is dat die uitspraak, dat wat zojuist gezegd is, dat is de centrale waarheidsclaim van de islam. And that is absolute monotheism. En dat komt neer op absoluut monotheïsme. There is only one God, Allah. Er is maar één God, Allah. And while we are monotheists, En hoewel wij als christenen ook monotheïsten zijn, we confess there is only one true God. wij belijden dat er maar één waarachtige God is. They are Unitarians. Zijn zij unitarisch. Now, we use that term Unitarian in a couple different ways. Wij gebruiken die term unitarisch op verschillende manieren. In the United States, there's an entire denomination called Unitarians. In de Verenigde Staten is er een hele denominatie die Unitarians heet. But in this case, Unitarian means they believe there's one being of God. Maar in dit geval betekent unitarisch dat zij geloven dat er één wezen is, God. And there is only one person of God. En dat er ook maar één persoon is binnen het wezen van God. We are Trinitarian monotheists. Maar wij zijn trinitarische monotheïsten. So we believe there is one being of God. Dus wij geloven dat er één wezen God is. Shared eternally and equally by 3 divine persons. Eén wezen wat van eeuwigheid af gedeeld wordt en tot eeuwigheid gedeeld wordt door 3 gelijke personen. The Father, the Son, and the Spirit. De Vader, de Zoon en de Geest. And of course, this becomes one of the central issues between Islam and Christianity. En dat wordt meteen natuurlijk ook een van de belangrijkste barrières tussen de islam en het christendom. Now keep another thing in mind that will help you to understand the thinking of the Muslim person. Bedenk één ding goed, wat je helpt om te begrijpen hoe een moslim denkt. Historically, Islam comes 600 years after the birth of Christ. Historisch gezien kwam de islam 600 jaar na de geboorte van Christus pas op de wereld. So, from the Islamic perspective, Dus vanuit het islamitisch perspectief, the beginnings of Muhammad's prophethood are right at the beginning of the 7th century, around 605. is het begin van het profeetschap van Mohammed bevindt zich aan het begin van de 7e eeuw na Christus, ongeveer rond 605. And he dies in 632. En hij stierf rond het jaar 632. And so you're looking at over half a millennium after the closing of the New Testament. Dus je hebt het over een half millennium nadat de christelijke kanon van de Bijbel al gesloten was. So from our perspective, they're the new kids on the block. Dus vanuit het christelijk perspectief zijn zij de nieuwelingen op de wereldkaart. But not from theirs. Maar niet vanuit hun perspectief. Because Muslims believe that all the prophets that Allah has ever sent, Want moslims geloven dat alle profeten die Allah heeft gezonden door de historie heen, were Muslims in the sense that means one who submits to Allah. dat het allemaal moslims waren in de zin dat het mensen waren die zich onderwierpen aan Allah. So from their perspective, Jesus and the disciples were Muslims. Dus vanuit hun perspectief waren Jezus en zijn discipelen moslims. Abraham was a Muslim. Abraham was een moslim. And so from their perspective, everyone is born as a Muslim and then their parents turn them into Christians, Jews, or these days atheists, secularists, so on and so forth. Dus vanuit hun perspectief zijn ze allemaal geboren als moslims en vervolgens maken hun ouders er christenen of joden of atheïsten van. So you need to keep that in mind because the Quran
does talk to you and me. Dus je moet dat begrijpen, want de Koran spreekt ook tot jou en mij. So historically, you have the Old Testament revelation, Dus historisch gezien heb je de oud-testamentische openbaring. which they call the Torah or the law. Die noemen zij de Torah of de wet. And then you have the New Testament, which they call the Injil or the Gospel. En daarna heb je het Nieuwe Testament, wat zij de Injil of het Evangelie, de Evangeliën noemen. And then the last revelation from God is the Quran. En de laatste openbaring van God vanuit hun perspectief is dan de Koran. So the Quran makes reference to the Torah and the Injil. Dus de Koran verwijst ook in de Koran zelf naar de Torah en naar de Injil. And hence, it addresses us as the people of the book. En dus spreekt de Koran ook over ons christenen als de mensen van het boek. We are called the Al-Kitab, people of the book, Wij worden genoemd de Al-Kitab, de mensen van het boek. or the Al-Injil, the people of the gospel. Of de Al-Injil, de mensen van het evangelie. And one of the things that I have found En go ahead, een van de dingen die ik heb ontdekt, to open the door of witness in talking to Muslims om de deur te openen om te kunnen getuigen tot moslims, is when I know what the Quran says to me as one of the people of the book. is wanneer ik weet wat de Koran zegt over mij als een van de mensen van het boek. They are fascinated to find a Christian who has actually read the Quran and realizes it addresses me. Moslims zijn vaak gefascineerd wanneer ze ontdekken dat ze een christen voor zich hebben die weten wat de Koran zegt over de mensen van het boek. And you could read literally in 20 minutes, less than 20 minutes, everything that the Quran says to us. En je zou letterlijk in minder dan 20 minuten in de Koran kunnen lezen en elke tekst die gaat over de mensen van het boek kunnen lezen. So I'm providing you little hints as to how you might be able to start conversations, things you might be able to do throughout the presentation. Dus ik probeer je eigenlijk met deze presentatie wat tips te geven van dingen die je kunt doen om op een goede manier te getuigen tot een moslim. Okay, so back to the five pillars of Islam. Dus we gaan terug naar de 5 zuilen van islam. That first pillar, the shahada, Die eerste zuil, de shahada, says that there is but one true God. zegt dat er maar één ware God is. And that reflects En dat weerspiegelt the central affirmation of Islam. de centrale geloofsclaim van de islam. Now, I'm going to give you another Arabic word, and you might go, why all the Arabic? En ik geef je nog een Arabisch woord. En misschien denk je, waarom al dat Arabisch? Because you cannot discuss Islamic theology without using it. Omdat je niet in gesprek kunt gaan over islamitische theologie zonder de Arabische woorden te gebruiken. The Arabic language is absolutely central to Islamic theology. De Arabische taal is absoluut centraal voor islamitische theologie. And so, when I introduce this term to you, I'm not trying to show off. It's the only way that you can communicate with the other person. Dus wanneer ik jullie deze termen uitleg, dan is het niet omdat ik wil opscheppen, omdat ik ze ken, maar zodat jullie effectief kunnen communiceren met moslims. So, as the Trinity is for us the central defining affirmation of who God is, Dus zoals de drie-eenheid voor ons de centrale waarheidsleer is over wie God is, the term Tawheed is the central Islamic affirmation. is de term Tawhid de centrale waarheidsclaim van de islam. Tawheed means the oneness of Allah. Tawhid betekent de eenheid van Allah. And from the Islamic perspective, since they're coming historically after Christianity, En vanuit het islamitisch perspectief, omdat zij historisch bezien later kwamen dan het christendom, most Muslims see that emphasis upon Tawheed as containing a correction of our own error. zien de meeste moslims die leer van Tawhid als een correctie op onze fouten als christenen ten aanzien van de drie-eenheid. And so, as we'll see in a few moments, the worst sin you can commit in Islam is called shirk. En zoals we straks ook zullen zien, is de ernstigste zonde die je binnen de islam kunt begaan, is shirk.
Shirk is unforgivable. Shirk is een onvergeeflijke zonde. Now, you and I hear unforgivable and we go, oh, as long as you commit it once, then you'll never be forgiven. Nou, jullie en ik, wij denken misschien met shirk dat bedoeld wordt als je dat 1 keer begaat, die zonde, dat je nooit vergeven kunt worden. That's not true. Maar dat is niet waar. When they say the sin is unforgivable, what they mean by that Wanneer zij zeggen dat dat de onvergeefbare zonde is, dan bedoelen ze eigenlijk is that if you die as one who has committed shirk, dat als jij sterft als iemand die shirk begaan heeft, there can be no forgiveness for you. dat er dan geen vergeving meer voor je is. Which means there is forgiveness of sins after death in Islam. Dus dat betekent dat er in de islam ook nog vergeving van zonden na de dood kan plaatsvinden. But not for shirk. Maar niet voor mensen die shirk begaan hebben. What is shirk? Wat is dat, shirk? It's violation of tawhid. Dat is het overtreden van tawhid. We would in general identify it as idolatry. En we zouden dat als christenen afgoderij noemen. But it is basically associating, that's what the word shirk is, association. Maar waar het om gaat is associatie, en dat is ook wat het woord shirk betekent, associatie. Associating anyone or anything with Allah. Iemand of iets associëren met Allah. So if you're a polytheist, you believe in multiple gods, Dus als jij een polytheïst bent die gelooft in meerdere goden, that of course is a form of shirk. dan is dat een vorm van shirk. Now you and I go, wait a minute, I'm a monotheist, I do not believe in many gods. Maar dan zeggen jij en ik misschien van, maar wacht even, ik ben een monotheïst, ik geloof niet in allerlei goden. That's true, but the Quran thinks that you're not telling the truth. Dat is inderdaad zo, maar de Koran denkt dat jij daar niet de waarheid over spreekt. The Quran fairly blatantly accuses us as Christians of being polytheists. De Koran beschuldigt ons er heel duidelijk van dat wij als christenen polytheïsten zijn. So one of the big issues that we have to deal with immediately is the sources of religious authority in Islam. Dus een van de onderwerpen waar we meteen mee te maken krijgen is de bronnen van religieus gezag in de islam. Chris was telling me that one of the gentlemen that worked with the youth was from South Africa. Has he left and gone back with the kids Er again? was een meneer hier, een broeder, die zojuist iets presenteerde over de kinderen, die een beetje een Zuid-Afrikaans accent had. I think he must be working with the kids. He had a multicolored shirt on. Yeah? Okay. Die is weer met de kinderen gaan werken. There you are. Okay, good. Hij zit daar achter. I was doing a debate it was either Potchefstroom or it was Durban, one of the two places. Go ahead, I'm Ik sorry. heb een debat gedaan in Durban of Potchefstroom? Potchefstroom. Potchefstroom. See, you notice I got the F in there, so I actually know how to say Potchefstroom. Did you know I'm doing a PhD at Northwestern University in Potchefstroom? Yes, I'm a student there. I'm just talking to somebody. Don't worry about me. We're just going to have a little conversation here. You're not going to translate that part. No. Okay, all right, fine. Anyway, in a debate in South Africa, my Muslim opponents, specifically in front of everybody, said to me, James, you believe in 3 different gods. Tijdens een debat in Zuid-Afrika met een moslim zei de moslim heel duidelijk voor het hele publiek: James, jij gelooft in 3 goden. They truly believe, despite how often we try to correct them, that we are polytheists. Ze geloven echt, ondanks hoe vaak wij ze proberen te corrigeren, dat wij polytheïsten zijn. So some of their apologists will try to avoid this rather obvious conclusion. Dus sommige van hun apologeten, islamitische apologeten, proberen deze duidelijke conclusie te vermijden. But many of the others are very clear about this. Maar veel anderen zijn er heel duidelijk over. And that is, most Muslims around the world believe that we have committed shirk and hence cannot be forgiven when we die. En dat is dat de meeste moslims op de wereld geloven dat wij als christenen de zonde van shirk hebben begaan en dus niet vergeven kunnen worden nadat we zijn gestorven. That every single believing Christian will go into hellfire. Dat elke christen, elke gelovige christen uiteindelijk zal branden in de hel. Now, that's the first of the five pillars. Dat is de eerste van de 5 zuilen van de islam. The second is called salat or prayer. De tweede zuil wordt genoemd salat of gebed.
And so in some countries, you don't even ask someone, are you a Muslim? You say, do you do the prayers? Dus in sommige landen wordt er niet gevraagd aan iemand, ben je een moslim, maar wordt er gevraagd, doe je de gebeden? And if you've lived in a Muslim country, you've heard the call for prayer 5 times a day. En als je in een islamitisch land hebt gewoond, dan heb je 5 keer per dag ook de oproep tot gebed gehoord. And there's a whole story behind that I don't have time to go into today. Er is een heel verhaal wat daarachter zit, waar ik vandaag niet aan toe kom. But that's extremely important in defining who is and who is not a real observant and practicing Muslim. Maar dat is een heel belangrijk element in het onderscheiden van wie wel of niet een echte moslim is. If you encounter a Muslim who does not do the prayers, you're probably encountering someone who is a primarily secular Muslim, not a real strong believing Muslim. Als je een moslim tegenkomt die niet de gebeden uitvoert, dan heb je waarschijnlijk te maken met een seculiere moslim, maar niet een echte moslim. The third pillar is called fasting, called saum. De derde zuil, dat is saum en dat gaat over vasten. And you may be aware that within just a few weeks, the Muslims around the world will be celebrating Ramadan. En jullie weten misschien dat binnen nu en een paar weken dat de Ramadan wereldwijd zal starten. That is the obligatory month of fasting. Dat is de verplichte maand van vasten. Muslims, observant Muslims, will not eat or drink from just before sunrise to just after sunset. En echte moslims die nemen daaraan deel en die mogen dan niet eten en ook niet drinken van zonsopgang tot zonsondergang. And that includes drinking water. En dan gaat het ook om het drinken van water. Can you imagine what that's like in Saudi Arabia in July? Kun je je voorstellen hoe dat is in juli in Saoedi-Arabië? Now, you may go, well, why would it ever be in July if it's about to be like in May? Dan zou je kunnen afvragen, maar waarom zou het in juli zijn? Want het is nu toch in mei? Because the Muslims use a lunar calendar. Omdat de moslims werken met een maankalender. So, their year moves 10 to 11 days forward in our calendar each year. Dus hun jaar verschuift eigenlijk 10 tot 10 to 11 days. 10 tot 11 dagen naar voren ten opzichte van onze kalender. So Ramadan will be in every month of our calendar at some point over a period of time. Dus de Ramadan die verschuift eigenlijk met elk jaar een stuk ten opzichte van onze kalender. Now, I'm rushing, so I hope you take good notes or watch video. Ik ga hier snel doorheen, dus ik hoop dat jullie notities maken of dat jullie de video gaan terugkijken. But there is an interesting aspect of Ramadan that I have to tell you about. Maar er is een heel interessant aspect aan de Ramadan wat ik simpelweg moet vertellen aan jullie. Ramadan is special because it was in the month of Ramadan that the Quran was sent down. De Ramadan is bijzonder omdat het in de maand van de Ramadan was volgens de moslims dat de Koran naar beneden kwam uit de hemel. Now, in believing Islamic theology, this book is uncreated and is as eternal as Allah. En vanuit de islamitische theologie wordt geleerd dat de Koran als boek ongeschapen is en net zo eeuwig is als Allah zelf. It exists on a heavenly tablet and has always existed in the Arabic language. Ze geloven dat de Koran altijd heeft bestaan op gouden platen of een gouden plaat in de hemel in het Arabisch geschreven. So, how did we get it? Maar hoe zijn wij er dan aan gekomen? Well, any translation of the Quran is not really the Quran from the Muslim viewpoint. Vanuit het moslimperspectief is een vertaling van de Arabische Koran is niet echt de Koran. So, if you haven't read the Quran in Arabic, you've actually never read the Quran. Dus als jij de Koran niet hebt gelezen in het Arabisch, heb je eigenlijk de Koran nooit gelezen volgens de moslim. But how did it get from the heavenly tablet to earth? Maar hoe is die dan van een hemelse tafel afgedaald naar de aarde? Muslims believe that it was sent down all at once on what's called Laylat al-Qadr. Moslims geloven dat de hele Koran op één moment is neergezonden op de dag Laylat al-Qadr. Laylat al-Qadr is called the night of power. En dat geloven ze, dat betekent de nacht van kracht.
So it was given to the angel Gabriel. Dus hij is gegeven aan de engel Gabriel. And then, once the angel Gabriel had it, he gave it out piecemeal in parts over time to Muhammad. En nadat de engel Gabriel hem had ontvangen, heeft hij over een periode van tijd in stukjes de Koran aan Mohammed gegeven. So in parts, he would give it to Muhammad as Muhammad needed it, all the way up to 632. Dus tot het jaar 632 gaf de engel Gabriel steeds stukje voor stukje de Koran aan Mohammed. So what that means is, Muhammad, in the Muslim mind, has nothing to do with anything that's in the Quran. Dus volgens de moslims heeft Mohammed zelf niks te maken met wat er geschreven staat in de Koran. Muhammad is no different than your phone on record. Mohammed is als het ware niks anders dan jouw telefoon wanneer die een opname maakt. He's just the mechanism by which the words are then repeated to others. Hij is alleen maar het mechanisme, het instrument waardoor die woorden worden gereciteerd en herhaald aan anderen. So what that means is you can't ask the question, did Muhammad understand the Christian doctrine of the Trinity? En dat betekent dus dat je eigenlijk niet de vraag kunt stellen, begreep Mohammed de christelijke leer van de drie-eenheid? Because from their perspective, it doesn't matter. Want vanuit hun perspectief doet dat helemaal niet ter zake. Muhammad has nothing to do with the Quran. Mohammed heeft niks met de Koran te maken. He is totally the passive avenue through which that revelation comes. Hij is alleen maar het passieve kanaal waardoor de Koran naar de mensen is gekomen, volgens de moslim. Now, we'll get into a little bit more about what that means as we have time a little bit later. En we zullen daar later, als we tijd hebben, nog op terugkomen wat de betekenis daarvan is en de implicaties. Now, that Laylat al-Qadr, the night of power, when the Quran came down, Maar over die nacht van kracht, dat Laylat al-Qadr, die nacht waarop de Koran neerdaalde, prayers that are made on the night of Laylat al-Qadr are thousands of times more effective before God than prayers any other night of the year. gebeden die moslims opzenden in die nacht van Laylat al-Qadr, die zijn 1000 maal of duizenden malen effectiever dan andere gebeden die ze op andere momenten doen aan Allah. So obviously, if you believe that, you're going to stay up all night on Laylat al-Qadr doing all of your prayers. En als je dat gelooft, kun je je voorstellen dat moslims de hele nacht opblijven om gebeden te doen in die nacht. Now here's the problem. Maar hier is het probleem. Allah told Muhammad which night it was. Allah heeft wel aan Mohammed verteld welke nacht het was. It's one of the nights in Ramadan. Eén van de nachten tijdens de Ramadan. And as Muhammad's coming out to tell his people which night is Laylat al-Qadr, Maar terwijl Mohammed naar buiten kwam om zijn volk bekend te maken welke nacht Laylat al-Qadr was, he finds them arguing with one another. zag hij dat ze met elkaar aan het discussiëren waren. And he gets so upset in stopping the argument En hij wordt zo boos en is bezig om die discussie te beëindigen, that he forgets which night it was. dat hij vergeet welke nacht het was. And so all they know is that it's either the 21st, 23rd, 25th, or 27th night of Ramadan. Dus het enige wat de moslims weten is dat het ofwel de 21ste, ofwel de 23ste, of de 25ste, of de 27ste nacht van de Ramadan betreft. Muhammad had something about odd numbers. Mohammed had iets met oneven nummers. I'm absolutely serious about that. En dat meen ik serieus. For example, if you want to follow Muhammad's example, Bijvoorbeeld als je het voorbeeld van Mohammed wilt volgen. you will eat dates because he loved dates, whatever dates are. Dates are, our brother over here will know. Dadels. Oké. Dus als je het voorbeeld van Mohammed volgt, dan eet je dadels, want Mohammed hield van dadels. But how many are you supposed to eat? Maar hoeveel zou je er moeten know? eten? You don't know. You never eat an even number of dates. You always have to eat an odd number of dates. Je mag nooit een even aantal dadels eten. Je moet altijd een oneven aantal dadels eten. The best number is 3, by the way, just in case. En het beste getal is 3. Has nothing to do with the Trinity, but anyway. Dat heeft niks met de drie-eenheid te maken, maar toch. So,
what the Muslims do, and you watch this if you have any mosques nearby or anything like that, Dus wat de moslims doen, en dat kun je ook zelf zien als je een moskee in de buurt hebt, is that they will have all-night prayer services on each one of those nights at the end of Ramadan. is dat ze op elk van die verschillende nachten gebedsnachten organiseren. That way, if you do all those nights, you got Laylat al-Qadr somewhere along the line. Zodat als je in elk geval al die nachten bidt, dan weet je zeker dat je ook op die Laylat al-Qadr hebt gebeden. Okay? Two more. How many pillars have we done? We've done 3 pillars so far, right? We hebben nu 3 zuilen gedaan, So there's 2 more. dus nog 2 te gaan. Number 4 is zakat. Nummer 4 is zakat. Means almsgiving. En dat betekent het geven van aalmoes. Very, very quickly, it's 2.5% of anything that you possess for more than a year. En dat is 2,5% van alles wat je langer dan een jaar hebt bezeten. And what you do with that sort of depends on where you are in the world and what group you're really associated with. En wat je daar precies mee doet, dat hangt af van waar in de wereld je bent en met welke groep je samenkomt. And then the last and 5th pillar, interestingly enough, can't really be done by all Muslims anymore. En de laatste, de 5e zuil, die kan niet meer uitgevoerd worden door veel moslims. What do I mean by that? Wat bedoel ik daarmee? Well, it's called Hajj. Dat is de Hajj. It is the pilgrimage. Dat is de pelgrimstocht. And up until recently, the basic belief was En tot vrij recent was het geloof that every Muslim who was healthy enough dat elke moslim die gezond genoeg was required to make once in their lifetime the pilgrimage to Mecca and Medina. eens in zijn leven de pelgrimstocht moest afleggen naar Mekka en Medina. Now, those holy cities are off limits for Christians like us. We can't even go there. Die heilige steden voor de moslims, daar kunnen christenen niet binnenkomen. Dat mag niet. If you're driving on the road toward Mecca, you will see road signs. Non-Muslims, exit here. You can't go in there. Als jij op de weg rijdt richting Mekka in de auto, dan kom je borden tegen waar staat niet-moslims omkeren. But what's interesting is they've run the numbers. Maar wat interessant is, ze hebben geprobeerd de aantallen te bestuderen. And what they've discovered is that there are now too many Muslims in the world for Hajj to work anymore. En wat ze ontdekt hebben is dat er nu zoveel moslims wereldwijd zijn dat de Hajj niet meer uitgevoerd kan worden door alle moslims. Given the number of people that Saudi Arabia lets in each year, Op basis van het aantal mensen wat Saoedi-Arabië jaarlijks binnenlaat, the 5th pillar could no longer be fulfilled. op basis daarvan kan de 5e zuil van de islam niet meer uitgevoerd worden. So I simply predict that will be sort of spiritualized away. It won't be any major big deal, but it is interesting there are that many Muslims in the world. Dus ik voorspel dat ze dat spoedig zullen gaan vergeestelijken en dat dat niet meer noodzakelijk is voor een moslim. Maar het is wel interessant en het geeft ook aan hoeveel moslims er zijn in de wereld. So those are the 5 pillars of Sunni Islam. Dus dit zijn de 5 zuilen van de Sunni-islam. But now let me give you 6 articles of belief of Sunni Islam. Maar nu wil ik 6 geloofsartikelen noemen van de Sunni-islam. This gives you a slightly different perspective and touches on some really interesting items. Dit geeft je net een iets ander perspectief op de zaak en raakt ook wat interessante punten. The first of the 6 articles is fairly obvious, belief in Allah. De eerste van de 6 artikelen is behoorlijk duidelijk, dat is geloof in Allah. The second is belief in all the prophets and messengers, plural. Het tweede artikel is dat ze moeten geloven in alle profeten en boodschappers, meervoud. The Quran identifies the prophets of the Bible as prophets of Allah. De Koran zegt over de profeten uit de Bijbel dat het profeten van Allah zijn. The Muslims believe that God has sent prophets to every people group through history. De moslims geloven dat Allah naar alle verschillende mensenvolkeren profeten heeft gestuurd in de geschiedenis. And they were all united by one single message. En ze waren allemaal verenigd in één boodschap. La ilaha illallah. There is one God, Allah. Er is één God, Allah. So all of God's prophets have always had that
part of the message. Dus alle profeten hebben altijd dat onderdeel van die boodschap verkondigd, volgens de moslim. And then the final prophet for all the rest of time is Muhammad. En dan zien zij de laatste profeet voor alle andere generaties als Mohammed. But the Quran specifically says that there have been many messengers and prophets sent by Allah. Maar de Koran zegt heel duidelijk dat er vele profeten en boodschappers zijn gestuurd door de tijd heen van Allah. That Jesus was a mighty prophet and messenger of Allah. En dat Jezus een machtige profeet was van Allah. And specifically states that the Torah and the Injil, the law and the gospel, En de Koran zegt specifiek dat de Torah en de Injil, de wet en de profeten, het evangelie, were sent down by Allah. gestuurd zijn vanuit de hemel naar beneden van Allah af. They are divine revelation. Het zijn goddelijke openbaringen. Now, if you're thinking with me, that raises all sorts of questions then. En misschien denk je ook met mij mee en besef je dat dat allerlei vragen oproept. We'll get into them in just a moment, but pretty obviously you probably are already guessing that they believe that the Torah and the Injil have been corrupted over time. Nou, misschien raad je het al en we zullen het er straks nog wat meer over hebben, maar ze geloven dus dat de Torah en de Injil, dat die corrupt zijn geraakt, dat die zijn verdraaid door ons. By the way, just in case you're wondering, this is the Quran, but this is called the study Quran. Mocht je het je afvragen, dit is een studie-Koran. It's a little bit like the ESV study Bible, but for the Quran. En dat is een beetje zoals de ESV-studiebijbel, alleen dan voor de Koran. It has a huge number of footnotes in it. Er staan enorm veel voetnoten in. I mean, you can see here, there's only 3 lines of the Quran and all the rest of it is study notes. Je kunt zien, er zijn bijvoorbeeld maar 3 regels Koran en de rest dat zijn voetnoten. So this looks pretty big. Dat ziet er wel heel dik uit als je het zo ziet. The Quran is only 14% the length of the Bible. Maar de Koran is in werkelijkheid maar 14% zo dik als de Bijbel. It's just slightly over half as long as the New Testament. De Koran is maar net iets groter dan de helft van het Nieuwe Testament. So it's actually readable in a very short period of time. Dus je kan het eigenlijk in een hele korte tijd kan je hem helemaal lezen. But take my advice. Maar neem mijn advies aan. If you ever choose to read it, Als je er ooit voor kiest om hem te lezen, and obviously if you end up wanting to minister to Muslims, that is a extremely helpful thing to do. en natuurlijk is het zo dat als jij echt een effectieve getuige wil zijn voor moslims, dan is het heel verstandig om dat een keer te doen. Never try to read it from beginning to end. Probeer hem nooit van begin tot eind te lezen, It won't make a lick of sense want je zal er niks van begrijpen. because of the way that it's put together. Door de manier waarop de Koran is samengesteld. The Quran has 114 chapters, or what they call surahs. De Koran heeft 114 hoofdstukken, wat de moslims soera's noemen. The first surah is 7 verses long, and it's an opening prayer. De eerste soera is maar 7 versen lang en dat is een openingsgebed. The second surah is hundreds of verses long. De tweede soera is honderden versen lang. And then the third one is a little bit shorter. En de derde soera is dan ietsje kleiner dan die tweede. And the fourth a little bit shorter than that. En de vierde weer ietsje kleiner dan die derde. And so it's ordered by how long the surahs are. En de Koran is dus georganiseerd op de lengte van de soera's. Not by when they were written. Niet chronologisch. Not by their topic. Niet door het onderwerp. So if you start reading at the beginning and just try to read straight through, Dus als je gewoon aan het begin begint en hem probeert helemaal door te nemen, you're bouncing back and forth between different periods of Muhammad's life and when he received these dan things. ga je kriskras door allerlei perioden van Mohammeds leven heen en er zit geen chronologie in. There will be no context to follow at all. Er is geen context die jou helpt om het te begrijpen. So I wrote a book called What Every Christian Needs to Know About the Quran. En dus heb ik een boek geschreven getiteld Wat elke christen moet weten over de Koran. And in there is a chart that gives you pretty much the best guess that we have. En in dat boek staat een soort schema met naar alle waarschijnlijkheid as to the order in which the surahs were originally written. wat de chronologische volgorde is geweest waarin de soera's zijn geschreven. So at least if you are going to read it, if you read it that way, it'll make a little bit more sense. Dus als je dat schema volgt, dan is het misschien iets logischer te volgen wat er staat in de Koran.
Okay, so back to the 6 articles of belief of Sunni Islam. Dus terug naar die 6 geloofsartikelen van Soenni-islam. We had belief in all the prophets and messengers, that was number 2. Nummer 2 was het geloof in alle profeten en boodschappers van Allah. Number 3, the belief in angels. Nummer 3, het geloof in engelen. And not just angels, they also believe in something called jinn. En niet alleen engelen, maar ze geloven ook in iets genaamd jinn. Now, I remember the first time I heard one of the leading Islamic scholars in the United States lecturing on jinn. Ik weet nog wel dat ik voor het eerst een lezing heb gehoord van een van de islamitische geleerden over jinn. And I was blown away. I was astonished. En ik was enorm verbaasd over wat ik hoorde. Do you have genies? Hebben jullie ook geesten? Kennen jullie dat concept van geesten? You're familiar with that idea of a genie in a bottle, that type of idea? Bijvoorbeeld uit Aladdin, de geest die uit de Yeah, lamp Aladdin. komt. Yeah, right, exactly. That's a jinn. Dat is een jinn. And the jinn are made out of smokeless fire. En de jinn die zijn volgens de moslims gemaakt vanuit rokeloos vuur. They're spiritual beings. Het zijn geestelijke wezens. And as far as I can tell, they're stronger than we are. En voor zover ik weet zijn ze sterker dan mensen. They're faster than we are. Ze zijn sneller dan mensen. But they are not as smart as we are. Maar ze zijn niet zo slim als mensen. A little bit like a teenager with a very fast car. Het is net als het ware een tiener met een hele snelle auto. Which is a dangerous combination. En dat is een gevaarlijke combinatie. Now, what's interesting is there are Muslim jinn. Wat interessant is dat er moslim-djinns zijn. And Christian jinn. Maar ook christelijke djinns. And Jewish jinn. En Joodse djinns. I'm not sure if they're atheist jinn or not. I've not asked. Ik weet niet of dat er atheïstische I'm djinns not sure zijn. how that could be. Ik weet niet hoe dat zou moeten werken. But there's this whole, in fact, some of the last surahs of the Quran Maar enkele van de laatste soera's in de Koran are sort of magical incantations to keep the jinn away from you. zijn een soort magische proclamatiespreuken om de djinns op afstand te houden. So, rather fascinating aspect of Islamic theology. Dus dat is een heel fascinerend aspect van islamitische theologie. So the fourth pillar then is belief in the books sent by Allah. Het vierde geloofsartikel, dat is het geloof in de boeken die door Allah zijn gezonden. Boeken, nicht Buch. Dus niet één boek, maar boeken. Right. Again, got to throw some German in there for the fun of it. But they believe that books, more than this, was sent down by Allah. Ze geloven dat Allah niet één boek, maar meerdere boeken naar beneden heeft gestuurd. So the Injil, the gospel, was sent down by God. Dus de Injil, het evangelie, is door God naar beneden gezonden. But for the vast majority of Muslims today, this is the only book sent down by Allah that has been fully preserved by Allah. Maar volgens het grootste deel van de moslims wereldwijd is de Koran het enige boek wat Allah bewaard heeft voor verdraaiing. Okay, last two. Number 5 is belief in the day of judgment. De laatste 2 geloofsartikelen. Het 5e geloofsartikel is het geloof in de dag des oordeels. Now, I can't even see right now the clock back there, but when are we supposed to be done, brother? I think we have 25 minutes. Have about 25 minutes till about 5 o'clock? Okay, all right. Can you translate faster? Ja. Yeah, okay, good. All right. Outside of the Quran, there is a huge body of literature that is vitally important for you to know about. Buiten de Koran is er nog een enorm lichaam aan literatuur wat voor moslims belangrijk is en waar jullie vanaf moeten weten. That body of literature is called the hadith. En dat lichaam aan literatuur wordt de hadith genoemd. Now, a hadith is a story about Muhammad and his companions, what they said and what they did. Een hadith, dat is een verhaal over wat Mohammed en zijn volgelingen deden. And to be a valid or sound hadith, En wil het een echte hadith zijn,
there has to be something called an isnad attached to it. Dan moet er ook een isnaad aan vastzitten. And an isnad is a chain of narrators that have passed this information down from the days of Muhammad. En een isnaad, dat betekent een ketting van reciteerders, van doorvertellers, die vanaf de tijd van Mohammed dit heeft overgeleverd. The Sunni have about 6 collections of hadith that they consider to be authoritative. De Sunni-moslims hebben ongeveer 6 verzamelingen van hadith die zij zien als gezaghebbend. The 2 most authoritative collections are called Sahih al-Muslim and Sahih al-Bukhari. En de 2 meest gezaghebbende verzamelingen, dat zijn Sahih Muslim en Sahih al-Bukhari. Now those are about 8 and 9 volumes each. Die hebben elk ongeveer 8 of 9 volumes. So they contain thousands of ahadith. Dus ze bevatten duizenden ahadith. Not too many Christians have read all of those, Er zijn niet zoveel christenen die dat allemaal hebben gelezen. but I have. Maar ik heb dat wel allemaal gelezen. And I did it while riding a bike. En ik heb dat gedaan terwijl ik aan het wielrennen was. Are you impressed? Zijn jullie onder de indruk? Thank you very much. Thank you. I appreciate the only applause I've ever gotten for that, but that's good. I had to go to Holland to get it too. That's pretty good. What I did is they're available online, so I converted them to MP3. Wat ik heb gedaan, want ze zijn allemaal online beschikbaar. Ik heb ze geconverteerd naar MP3 audioformaat. Yeah, one of those wonderful electronic voices. Met zo'n geweldige elektrische text-to-speech stem. Text-to-speech, that's exactly right. And then I listened to them over literally hundreds and hundreds of hours riding my bike. En vervolgens heb ik ze gedurende honderden uren beluisterd terwijl ik aan het wielrennen was. That helps you to remember them really well. En dat helpt je om ze heel erg goed te onthouden. Because the hadith are repeated often within those collections. Want de hadith worden vaak herhaald in die verzamelingen. There's one story about this one guy who wanted to marry this woman. Er is een verhaal in een van die hadith over een man die met een vrouw wil trouwen. But he didn't have money to pay for it. Maar hij had geen geld om daarvoor te betalen. And so Muhammad eventually gave her to him as a wife because of the portions of the Quran that he had memorized. En dus gaf Mohammed uiteindelijk die vrouw aan deze man ten vrouw vanwege het feit dat hij zulke grote delen van de Koran had kunnen onthouden. Now, if that story appeared any less than 40 times in the hadith, I'd be surprised. Als dat verhaal minder dan 40 keer in die hadith stond, dan zou dat mij verbazen. So when you're on a bike, you can't exactly stop and try to find the fast forward thing on your iPod. Dus als je op een fiets zit, dan kun je niet zomaar stoppen en dat doorspoelen. So you just have to hear it over and over and over again. Dus je moet dat verhaal steeds weer opnieuw beluisteren. And that's what I did. En dat heb ik gedaan. Now, there's stuff in the hadith that I really can't overly recommend that most people spend time reading. Nou, in de hadith vind je dingen die ik aan niemand kan aanbevelen dat je er tijd aan verspilt om het te gaan lezen. There is almost no aspect of life that is not regulated by Islamic law. Er is bijna geen aspect van het leven wat niet in die hadith gereguleerd wordt. The exact number of stones that you are to use while cleansing yourself after going to the bathroom. Het precieze aantal stenen wat je zou mogen gebruiken om jezelf weer schoon te maken nadat je naar het toilet bent gegaan. It's all there. Het staat er allemaal in. Repetitively. Opnieuw en opnieuw. So, if I've got a little bit of a twitch, now you know why. Dus als ik misschien wat tikjes heb, dan snap je waarom. Yeah, tick. That's a technical Dutch term. Tick. Yeah. So, the hadith becomes the literature out of which Sharia law is defined. Dus de hadith, dat is de literatuur waarvan uit de sharia is ontstaan. And it also becomes sort of the lens through which the Quran is defined as well. En dat wordt ook de lens waardoor de Koran wordt gelezen. So why mention this now with the 5th point, belief in the day of judgment? Waarom zeg ik dat nu bij het 5e geloofsartikel over het geloof in de dag des oordeels? Because there are fascinating stories in the hadith
about the day of judgment. Omdat je fascinerende verhalen vindt in de hadith over de dag des oordeels. And if you want to get into a fascinating conversation with your Muslim cab driver, En als jij een fascinerend gesprek wilt hebben met een islamitische taxichauffeur, start narrating hadith to him. ga dan met hem een gesprek aan en vertellen over hadith. Man, have I had some great conversations doing that. Ik heb geweldige gesprekken gehad terwijl ik dat deed. They're like, wait a minute, you're a Christian scholar, right? Ze zeggen, wacht even, jij bent toch een christelijke bijbelgeleerde? And you're narrating hadith. This is interesting. En je vertelt mij over hadith? Dit is interessant. And you can go straight to the important stuff. En dan kun je meteen een opening vinden om naar de belangrijke dingen te gaan. For example, let me just narrate two really important hadith to you. Laat me je 2 belangrijke hadith vertellen. Okay. The first one's about the day of judgment. De eerste gaat over de dag des oordeels. And this is called a mutawatir hadith. En dit wordt genoemd een mutawatir hadith. Which means it is universally accepted. En dat betekent dat die universeel, algemeen geaccepteerd wordt. It's so strong and it's been so often repeated that it's universally accepted. Hij is zo sterk en zo vaak herhaald dat hij universeel geaccepteerd is. So on the day of judgment, mankind is greatly frightened. Dus op de dag des oordeels is de mensheid daar enorm bang. They can see that Allah is filled with anger and wrath. Ze zien dat Allah vervuld is van toorn, van woede. And so they go to Adam. En dus gaan ze naar Adam toe. And they say, Adam, you are the first man created. Intercede for us. En ze zeggen, Adam, jij bent de eerste mens die geschapen was. Doe voorbeden voor ons. And Adam says, I cannot. En Adam zegt, ik kan het niet doen. I sinned. Ik heb gezondigd. I am not worthy. Ik ben onwaardig. Go to Noah. Ga naar Noach. So they go to Noah. En dus gaan ze allemaal naar Noach. Noah says, I cannot. En Noach zegt, ik kan het niet. I sinned. Ik heb gezondigd. Go to Abraham. Ga naar Abraham. From Abraham, Van Abraham Moses naar Mozes. goes through the line until they come to Jesus. En ze gaan allemaal mensen af totdat ze bij Jezus komen. Now, in Islam, Jesus is a Rasul of Allah, a messenger of Allah. In de islam is Jezus een rasool van Allah, een boodschapper van Allah. He was virgin born. Hij was geboren uit een maagd volgens moslims. According to the Quran, Jesus performed miracles that you and I don't believe he ever performed. En volgens de Koran verrichtte Jezus zelfs wonderen waarvan wij niet eens geloven dat hij ze heeft verricht. The Quran teaches that Jesus formed birds out of clay. De Koran onderwijst dat Jezus vogels vormde uit klei As a little child. als kind. And then he breathed on them and they became living birds and flew away. En dat hij vervolgens blies over die kleie vogels en ze werden levende vogels en vlogen weg. Anybody in this room know where that came from? Is er iemand uit deze kamer die weet waar dat verhaal vandaan komt? I've got one brother from Iraq over there. Anyone else? What was that? What did he say? He said Gospel of Thomas. It's the infancy Gospel of Thomas. Specifically, there's Gospel of Thomas and the infancy Gospel of Thomas. They're two different documents. Dat is het infancy-evangelie van Thomas. Daar komt het vandaan. It comes from a Gnostic source. Het komt vanuit een gnostisch document. The author of the Quran did not know the difference between canonical scriptures and non-canonical scriptures. Maar de auteur van de Koran wist dus niet het verschil tussen kanonieke geschriften en niet-kanonieke geschriften. This is true not only for the New Testament, but for the Old Testament as well. Dat geldt niet alleen voor het Nieuwe Testament, maar ook voor het Oude Testament. So the Jesus of Islam is a mere prophet, though a mighty prophet. Dus de Jezus van de moslims, dat is een profeet, slechts een profeet, wel een sterke profeet. He is not the Son of God. Maar hij is niet de Zoon van God. He is not divine. Hij is niet goddelijk. And he did not die upon a cross. En hij is ook niet gestorven aan een kruis. Hopefully we'll still have time to get to that. Hopelijk hebben we nog tijd om daaraan toe te komen. So they come to Jesus and they ask him to intercede. Dus ze komen bij Jezus en ze vragen aan hem om voorbeden te doen. And Jesus says, that is not for me to do. En Jezus zegt, het is niet aan mij om dat te doen. But he doesn't say anything about sin. Maar hij zegt niks over zonde. He doesn't say what the other prophets said, I sinned. He simply says, that's not for me to do.
Guess where Jesus says to go? Hij zegt niet, zoals de andere profeten, ik heb gezondigd, dus ik kan het niet doen. Maar hij zegt, het is niet aan mij om het te doen. Maar waar denk je dat Jezus ze vervolgens naartoe stuurt? It's not a trick question. En dat is niet een soort strikvraag. Jesus says go to Muhammad. Jezus zegt, ga naar Mohammed. And so mankind comes to Muhammad, and Muhammad says, okay. Dus de mensheid komt uiteindelijk bij Mohammed uit en Mohammed zegt, oké, dat doe ik wel. He goes before Allah. Hij gaat voor Allah staan. Allah teaches him a special way of worship that is particularly pleasing to him. En Allah leert hem een specifieke manier van aanbidding die wel behagelijk is voor Allah. But what's interesting is when Muhammad intercedes before Allah, the people who are taken out of judgment and the fire are only those people who have said, La ilaha illallah wa Muhammadan Rasulullah. Maar wanneer Mohammed dan zijn voorbeden heeft gedaan, dan zijn de enige mensen die uit het vuur en het oordeel worden weggenomen, zijn de mensen die shahada, die geloofsbelijdenis hebben gedaan. And so when Muhammad intercedes, eventually, he does it more than once, he gets all of his ummah, his people, out of the fire. Dus wanneer Mohammed voorbeden doet, en dat doet hij een aantal keer in die hadith, dan haalt hij zijn umma, zijn volk, daarmee uit het vuur. But he does not intercede for Christians or Jews. Maar hij bidt niet voor christenen of joden. Now, it's not just Muslims that get into heaven, however. Het zijn echter toch niet alleen moslims die de hemel binnenkomen. God can forgive the sins of others. God kan ook de zonden van anderen vergeven. And that's the other hadith I'll narrate to you in just a few moments. En dat is de andere hadith die ik straks nog met jullie zal delen. Okay, fifth article of belief, belief in day of judgment. Final, sixth one, belief in destiny or qadr. Dus het vijfde geloofsartikel ging over het geloof in de dag des oordeels. En het zesde geloofsartikel gaat over het geloof in het lot. Now, I don't have time to go deeply into this. It's a fascinating area. Ik kan daar niet veel dieper op ingaan. Het heet qadar. Het is een fascinerend iets. But historically, there has been a strong emphasis on predestination within Islam. Maar historisch bezien wordt er heel sterk een accent gelegd op predestinatie binnen de islam. Muslims believe that 40 days after conception, an angel comes. Moslims geloven dat 40 dagen na conceptie van een mens, dat er een engel komt. And writes for each one of us, male or female. En dat hij opschrijft voor elk mens, of dat hij man of vrouw wordt. Now, we already know that's already been decided by that point, We but weten Muhammad didn't know that. inmiddels weten we wetenschappelijk dat dat al veel eerder vast ligt, maar goed. Successful or not successful, Of dat iemand succesvol wordt of niet succesvol. the day of your death, De dag des doods, dat die persoon zal gaan sterven. and whether you're going to heaven or hell. En of dat die persoon naar de hemel of de hel zal gaan. And that is all written out for you 40 days after conception. En dat wordt allemaal 40 dagen na conceptie voor jou opgeschreven door die engel. Now, there are Muslims, there have been the free will predestination arguments within Islam as well. Ook binnen de islam hebben er discussies plaatsgevonden tussen vrije wil aanhangers en predestinatie aanhangers. Don't have time to get into it right now, Ik heb geen tijd om daar dieper op in te gaan nu. but there is a fascinating hadith Maar er is een fascinerende hadith. which some Muslim scholars today are saying we need to be able to get rid of these things. Waarvan sommige moslimgeleerden vandaag de dag zeggen, daar moeten we vanaf zien te komen. Could there be changes? I don't know what the future is going to hold, but there are people saying we need to get rid of stuff like this. Er zijn moslimgeleerden die zeggen, we moeten dit soort dingen kwijtraken. Kan dat veranderd worden? Dat weet ik niet. But it is a hadith that has been quoted as sound for centuries within Islam. Maar het is een hadith die eeuwenlang geciteerd wordt als een valide hadith binnen de islam. Where Muhammad taught that there are people who do the works of the people of the fire, that is hell, their entire lives. Waar wordt beschreven dat er mensen zijn die heel hun leven lang de werken van het vuur, dus van de hel, doen. Until they're a hand's breadth from entering into the fire. Totdat ze nog maar zo'n stukje verwijderd zijn van het vuur van het oordeel. And then what is written for them overcomes them and they enter into heaven. En vervolgens worden ze ingehaald door dat wat over hun leven is geschreven en gaan ze alsnog naar de hemel. And then there are people who do the works of heaven their entire lives. En er zijn ook mensen volgens die hadith die heel hun leven lang de werken van de hemel doen. Until they're a hand's breadth from entering in. Totdat ze nog maar zo'n stukje verwijderd zijn van het binnengaan in de hemel.
And then what is written for them overcomes them, and they go into the hellfire. En vervolgens is dat wat over hen geschreven is aan het begin, haalt hen in en zorgt ervoor dat ze alsnog het hellevuur ingaan. That's what's in the hadith. Dat is wat je vindt in de hadith. Now, you sure we have to eat that early? Moeten we echt zo vroeg eten? There are no creedal statements in the Quran. Er is in de Koran geen geloofsbelijdenis te vinden. The Shahada is not in the Quran. De shahada kun je daar ook niet vinden. About as close as you're going to get is Surah 112. Maar Surah 112, dat is hetgeen wat het meest in de buurt komt van een geloofsbelijdenis. It's only 4 verses long. En dat is maar 4 versen lang. Here's the whole thing. En hier het hele Surah. Say, He is Allah, the one and only, Allah, the eternal absolute. He begetteth not, nor is he begotten, and there is none like unto him. Zeg, hij is Allah, de ene en enige, Allah, de eeuwige absolute. Hij verwekt niet, noch is hij verwekt, en er is niemand zoals hij. Now, you can hear a lot of similarity to our own prophets, saying there is no other God but the one God. Nou, je kunt misschien heel erg dezelfde toon horen als de toon van onze profeten, die zegt er is geen andere God dan die ene God. Until you get to the 3rd verse. Totdat je bij vers 3 komt. And it says, He begetteth not, nor is he begotten. Daar staat, hij heeft niet geboren doen worden en zelf is hij ook niet geboren of verwekt. And most Muslims would tell you that that is specifically in regards to us. En de meeste moslims zullen zeggen dat dat vers specifiek betrekking heeft op christenen. But the real question is, did the author of the Quran understand what we believe? Maar de echte vraag is of dat de auteur van de Koran wel begreep wat christenen echt geloven. Because the doctrine of God that we hold was argued about in the first few hundred of years in church history. De leerstellingen van het christelijk geloof, daarover werden wel degelijk discussies gevoerd in de eerste eeuwen na Christus. But those debates were long over by the days of Muhammad. Maar in de 7e eeuw, in de tijd van Mohammed, waren die discussies al lang en breed beslecht. So did the author of the Quran accurately represent what we believe? Dus vertegenwoordigde de schrijver van de Koran wel nauwkeurig en kloppend dat wat christenen geloven? And I think the answer to that is very plainly, he did not. En ik denk dat het antwoord op die vraag heel duidelijk is nee. Hij wist niet wat christenen echt geloven. Now again, the argument that I've made is, I understand Muslims say Muhammad had nothing to do with the Quran. Nou, ik begrijp het op zich wel als moslims zeggen Mohammed had niets te maken met de Koran. Whether Muhammad understood the Trinity or not is irrelevant. Of dat Mohammed begreep wat de drie-eenheidsleer betekende of niet, dat is irrelevant. But the point is, the Quran does try to address the issue of our belief in what it calls 3. Maar het punt is dat de Koran wel probeert de drie-eenheidsleer te vertegenwoordigen in een vers waar het gaat over 3. And if the Quran comes directly from Allah, en als de Koran inderdaad direct van Allah is neergedaald, Allah knew what the doctrine of the Trinity was in 632 AD. Dan zou Allah zeker wel moeten weten wat de leer van de christenen is ten aanzien van de drie-eenheid in het jaar 632. Even if the Trinity was wrong, God could at least represent it accurately. Zelfs als de drie-eenheidsleer vals zou zijn, dan zou God in elk geval wel moeten weten wat die leer precies was. And so if the Quran does not accurately represent it, what does that tell you about the actual source of the Quran? Dus als de Koran de drie-eenheidsleer niet op de juiste manier schetst, wat zegt dat dan over de oorsprong van dat boek? Okay, in 5 minutes. All right. Ik ga het in 5 minuten laten zien. There are 3 major barriers to your presentation of the gospel to a Muslim. Er zijn 3 grote barrières voor jou als jij het evangelie wilt delen met een moslim. 3 things that will absolutely get in your way and you need to be aware of them and ready to deal with them. 3 dingen die een barrière zullen vormen en waarvan jij je bewust moet zijn als je wilt getuigen. One of them you've already heard. De ene heb je al gehoord. Shirk. Shirk. They believe you are inviting them to commit shirk. Zij geloven dat jij als christen hen wilt uitnodigen om shirk te begaan.
Shirk will not be forgiven. En shirk zal niet vergeven worden. So what they're hearing you do is say, hey, you don't know me from Adam, but why don't you commit the one sin that'll make sure that you'll boil in hell forever? Dus wat zij jou eigenlijk horen zeggen is, misschien kennen we elkaar nog niet zo lang, maar waarom bega je niet gewoon die ene zonde waardoor je de rest van je leven in de hel zult doorbrengen? That's a bit of a problem. En dat is natuurlijk een probleem. We need to be able to explain that we do not believe that Jesus is just some prophet that we've decided to start worshiping. Wij moeten uitleggen dat Jezus niet zomaar een soort profeet is waarvan wij hebben besloten dat we maar eens moeten gaan aanbidden. That the scriptures teach that he has eternally been divine. We're still only worshiping the one true God. Maar dat de schriften leren, de Bijbelse schrift leert dat hij de ene waarachtige God is, de eeuwige persoon van God, van eeuwigheid af. So we truly need to understand our own theology at that point to be able to express it with clarity. Dus we moeten onze eigen theologie goed doorgronden om die duidelijk te kunnen communiceren. The second problem is the fact that the Quran in Surah 4:157 Het tweede barrière is het feit dat de Koran in Surah 4, vers 157... denies that Jesus was crucified upon a cross. ontkent dat Jezus gekruisigd is aan een kruis. Again, don't have time to go into all the details here. Ik heb geen tijd om in details te treden. But if you do not have a crucifixion, you do not have a resurrection, and therefore you have no redemption. Maar als je geen kruisiging hebt, dan heb je geen opstanding en dan heb je ook geen verlossing. And so, key issue immediately, the nature of redemption, cross, resurrection, all of that will come up in your conversations with the Muslims. Dus een enorm belangrijk onderwerp is als het gaat over het kruis, over de opstanding en verlossing, wanneer je spreekt met een moslim. But the third and last barrier that you need to be aware of Maar de derde barrière waar je echt van bewust moet zijn als je wilt getuigen, is that since the 1860s, is dat sinds de jaren 1860 the large majority of the world's Muslims have believed that the Bible, Old and New Testament, has been corrupted. gelooft het grootste deel van de moslims wereldwijd dat de Bijbel, het Oude en het Nieuwe Testament, verontreinigd zijn geraakt, verdraaid zijn geraakt. Prior to that time period, there were sort of equal numbers of Muslims who did believe that the text had been changed. Voor 1860 waren er ongeveer net zoveel moslims die geloofden dat de tekst was gewijzigd. But then others who did not believe the text has been changed at all, but only that we misinterpret the text. Als moslims die geloofden dat de tekst niet was veranderd, maar dat we de tekst misschien hadden verkeerd geïnterpreteerd. But today, at least 99% of the Muslims with whom you will speak believe that the Bible's text itself has been changed over time. Maar vandaag de dag gelooft minstens 99% van de moslims dat de Bijbelse tekst is aangepast door de tijd heen. So obviously what that means is when you quote any biblical text that is in contradiction to Islamic teaching, they're simply going to say, well, that biblical text obviously has been changed. Dus dat betekent eenvoudigweg dat wanneer jij een Bijbelvers citeert bij een moslim om te laten zien hoe dingen echt zitten, dat ze zeggen, dat klopt niet met wat de Koran leert, dus dat is aangepast, dat is gewijzigd. Now, I've done somewhere over 40 moderated public debates with Islamic apologists around the world now. Ik heb inmiddels ongeveer 40 openbare debatten gehad met moslimgeleerden over heel de wereld. And we of course have done debates on each one of those barriers with some of their leading representatives. En we hebben debatten gedaan over elk van die barrières met hun leidende theologen. And pretty much all of them are available on YouTube currently. En je kunt ze allemaal terugvinden op YouTube. So you can take the time to see how those types of arguments work out. Dus je kunt de tijd nemen om je te verdiepen in hoe die gesprekken verlopen. But let me just close with this. Maar laat me hiermee afsluiten. There is so little meaningful communication going on between Christians and Muslims in the world. Er is zo weinig betekenisvolle dialoog gaande tussen christenen en moslims in deze wereld. What they really need
are Christians who are willing to put themselves on the line to present the gospel to them in a way they can understand. En wat zij echt nodig hebben, wat moslims echt nodig hebben, dat zijn christenen die bereid zijn hun nek uit te steken om het evangelie te presenteren op een manier die voor hun begrijpelijk is. They need Christians who are praying for the opportunity to be able to speak with them. Ze hebben christenen nodig die bidden voor gelegenheden om met hen in gesprek te gaan. You know what one of the ironies is? Weet je wat de ironie is? In our culture, In onze cultuur we will work so hard to get a secular person to even spend 5 minutes talking with us. werken we zo hard om een seculier persoon of een atheïst ook maar 5 minuten met ons in gesprek te laten komen. The Muslims want to talk to us. Maar de moslims willen met ons in gesprek komen. They're very interested in having spiritual conversation Ze with zijn us. heel erg geïnteresseerd in het hebben van geestelijke gesprekken met ons. Very often, we're the ones closing the door to it out of fear. Heel vaak zijn wij degene die de deur dicht doen uit angst. Pray that the Lord would give you a true desire to speak the gospel to all people, but as well to Muslim people. En ik wil jullie aanmoedigen om te bidden dat de Heer je een verlangen geeft om het evangelie te delen met alle mensen, maar ook met moslims. They will say that they love Jesus, Ze zullen zeggen tegen je dat ze houden van Jezus, but they don't know the Jesus of the Bible. maar ze kennen de Jezus van de Bijbel niet. The Jesus of the Quran De Jezus van de Koran is not worthy of anyone's passion or belief. is niemands passie of geloof waard. If you can get a Muslim to just read any of the Gospels, just Mark, for example, that is an awesome thing. Als jij een moslim zo ver kunt krijgen dat hij gewoon één van de evangeliën, bijvoorbeeld Marcus, leest, dan is dat iets geweldigs. But please, I urge you, pray and ask the Lord to make you an instrument of His peace with the Muslim people. Maar ik wil je vragen om te bidden en te smeken dat de Heer jou gebruikt als een instrument van vrede voor moslims. Let's pray together. Laten we samen bidden. Our Heavenly Father, you are the Lord of the harvest. Hemelse Vader, u bent de Heer van de oogst. And Lord, I know that there are so many amongst the Muslim people that you want us to reach with your gospel. En Heer, ik weet dat er zoveel zijn onder de moslims waarvan u wilt dat we hen bereiken met het evangelie. I ask that you would remove from us that timidity and fear that would keep us from being used by you. En ik bid u, Heer, dat u die angst en die vrees die ons zo vaak daarin belemmert, dat u die zult wegnemen. May we be a people who bring your light to the Muslim people. Mogen wij een volk zijn wat het licht brengt bij de moslimmensen. May we remember what has been said Mogen we onthouden wat vandaag gezegd is. and be prepared to be used by you in this way. En bereid zijn om gebruikt te worden door u op deze manier. We pray in Christ's name. Dat bidden we in de naam van Christus. Amen. Amen. Could we ask 2 questions? Of course. I'm a professor. I love questions. We zullen 2 vragen beantwoorden. Oké. De eerste vraag aan broeder James is, hoe kun je praktisch, als je moslims in de buurt hebt wonen, hoe kun je ze nou het best benaderen? Is dat met maaltijden of hoe zou je dat moeten aanpakken? First question is, practically speaking, what's the best way to approach Muslims if you have them in your proximity? How would you go about it? Through meals or Most Muslims come from societies that tend to be extremely hospitable. De meeste moslims komen vanuit gemeenschappen die heel gastvrij zijn. And so many of them are very open to having conversation, to meeting in the home, to exchanging viewpoints on these issues. Dus vele van hen staan er heel erg voor open om samen te eten of om rustig te zitten en te praten over deze dingen.
what so often opens the door is simple respect and kindness. En wat heel vaak de deur opent is gewoon eenvoudigweg respect en vriendelijkheid. They are so not used to Ze zijn zo niet gewend aan respect en vriendelijkheid. having a Christian actually show any interest in them or even understanding what they believe. Dat een christen daadwerkelijk geïnteresseerd is in wat zij geloven. That once you demonstrate that, you have an open door, not just for one time, but there's a whole series of misunderstandings that have to be gotten over. Dus wanneer jij een stuk vriendelijkheid en respect laat zien, dan opent dat de deur niet alleen om 1 keer in gesprek te gaan, maar over een hele hoop onderwerpen meerdere keren met ze in gesprek te komen. And that's one of the problems with our shallow kinds of evangelism, where it's just one time, hand them a tract and that's it. En dat is een probleem ook meteen met onze meest voorkomende manier van evangeliseren, waarbij we iemand 1 keer ontmoeten en een folder geven. This will very often be a lengthy process, Maar dit is iets wat vaak een langdurig proces zal zijn. requiring patience and investment of time. Je hebt er geduld voor nodig en je moet bereid zijn tijd te investeren. A number of years ago when I did my first debate against Shabir Ali in California, Een aantal jaar geleden toen ik mijn eerste debat deed met Shabir Ali in Californië. about a year later, we were contacted by a group at a university in the southern part of the United States. Ongeveer een jaar later werden we gebeld, werd er contact opgenomen vanuit een zuidelijk gelegen universiteit vanuit de Verenigde Staten. And they had been working with these 3 Muslim students for quite some time. Zij hadden al lange tijd gewerkt met 3 moslimstudenten. And they thought they had pretty much answered all their questions, but they just wouldn't make a commitment to Christ. En ze dachten dat ze al hun vragen al beantwoord hadden, maar dat ze gewoon zich niet wilden toewijden aan Christus. And so when the recording of that debate came out, they invited them to watch it with them. Dus toen de video of de opname van dat debat uitkwam, toen nodigden ze die studenten uit om dat debat te beluisteren met hen. And when the debate was over, the 3 Muslim students looked at each other and they said something and they said, "When can we be baptized?" En toen ze dat helemaal geluisterd hadden, toen keken de moslims elkaar aan, toen wisselden ze wat woorden en zeiden vervolgens, wanneer kunnen we ons laten dopen? And they're like, "Well, we thought we had answered all your questions. What was it about the debate?" En op de universiteit zeiden ze, we dachten dat we al jullie vragen hadden beantwoord. Wat was het dan precies aan het debat wat jullie op andere gedachten bracht? The debate was on whether you can trust the text of the New Testament. Maar het debat ging over of dat je de tekst van het Nieuwe Testament kunt vertrouwen, of dat een betrouwbare tekst is. And what they needed to know was that a Christian could defend the validity of the text of the New Testament against the best that they had to offer. En wat zij wilden weten was dat er een christen was die de tekst van het Nieuwe Testament, de validiteit daarvan, kon verdedigen tegen de beste islamitische theologen. And once they saw that, En zodra ze that dat was the hadden last gezien, barrier. toen was dat voor hun genoeg. Yeah. Oké. Oké. De tweede vraag is hoe ziet James de groei van de opkomst van islam, de groei van islam in West-Europa? Liggen daar juist kansen of bedreigingen? En een tweede vraag daaraan gekoppeld is of dat in de getuigenissen van moslims die tot Christus komen, of dat er bepaalde patronen in zichtbaar zijn. The question is whether we should see the coming up of Islam in Western Europe as an opportunity or as a threat. And secondly, whether in the testimonies of people that get converted from Islam to Christianity, whether there are patterns that we could learn from. Wow, that's 2 interesting questions. Dit zijn 2 interessante vragen in één. In answer to the first part, it's both. Het antwoord op de eerste vraag is dat het allebei is. In other words, on a political, cultural level, it's a threat. Dus op een politiek-cultureel niveau is de opkomst van de islam een bedreiging. Though I have never been one of those people who thinks that Islam is simply going to take over. Hoewel ik nooit een van die mensen ben geweest die heeft gezegd dat de islam gewoon alles zal overnemen. And here's why. En dit is de reden. Historically,
every single time Islam gets to that point of majority power, Historisch gezien gebeurt het elke keer opnieuw wanneer de islam een soort meerderheid wordt en politieke macht verkrijgt, the Muslims turn on each other. dat de moslims zich tegen elkaar keren. It's just been their history. Dat is gewoon hun geschiedenis. I mean, Islam had built an incredible society at one point, an incredible culture. De islam heeft op enig punt in de tijd een geweldige cultuur op kunnen bouwen. And then the form of Islam that we see causing the most problems today ate that out from the inside and destroyed it. En vervolgens is de vorm van islam die vandaag de dag de meeste problemen veroorzaakt, is die cultuur van binnenuit gaan opeten en heeft die vernietigd. If you just look at what's going on in majority Muslim countries, there always has to be an incredibly strong central government just to keep all the factions from killing each other. Als je kijkt naar moslimlanden, landen waar moslims een meerderheid vormen, dan zie je dat eigenlijk altijd er een hele sterke regering is die met sterke hand moet voorkomen dat er een soort volksburgeroorlog uitbreekt die alles kapot maakt. So on the one hand you have the political issue, the other hand is, do you look at this as an opportunity for us to be reaching them? And the answer obviously is yes. Dus aan de ene kant heb je die politiek-maatschappelijke visie dat het wel degelijk een bedreiging kan zijn. Anderszins is het voor christenen ook een kans om deze mensen te bereiken met het evangelie. And having met in London and in other places in Europe, Muslims who have come to the West and they finally encountered Christians who knew their faith and as a result were saved, yes, it's a great opportunity. En ik heb zelf moslims of ex-moslims mogen ontmoeten die geëmigreerd zijn vanuit een ander islamitisch land naar West-Europa. Daar christenen tegenkwamen die wisten wat zij geloofden en wat ze zelf geloofden. En op een betekenisvolle manier tot ze hebben getuigd, waardoor ze tot Christus zijn gekomen. Omdat ik die mensen ken, geloof ik dat het een kans is. As far as a pattern, the main one that I would identify is the fact that those who come to know Christ truly encountered Christians who were able to communicate with them with clarity. In other words, get over the language barrier. Ten aanzien van patronen in getuigenissen van moslims die tot Christus komen, kan ik dit zeggen, dat wat ik het meest tegenkom is dat die moslims op enig moment in contact zijn gekomen met een christen die op een heldere manier het evangelie aan ze kan uitleggen en daarbij de taalbarrières weet te doorbreken. And I don't mean language barrier in the sense of Dutch, German, English, whatever. I mean the fact that they have a theological language that defines things differently than we do, and we need to be able to get over that to communicate clearly what we're saying. En als ik het dan heb over taalbarrière, dan heb ik het niet over de taal die je spreekt, of dat het Duits, Engels of Arabisch is. Waar ik het over heb, is de theologische definities die moslims gebruiken, die vaak anders zijn dan onze theologische definities. En wanneer we die barrière kunnen doorbreken en alsnog het evangelie goed kunnen presenteren, dat is iets wat veel vrucht kan dragen. That's where we have to go the extra mile. That's where we have to invest ourselves. En dat is waar wij zelf moeite voor moeten doen, waar wij tijd aan moeten besteden en in moeten investeren om effectieve getuigen te kunnen zijn. And look, they can tell if you passionately really care about them. En weet je, zij kunnen het heus wel zien of dat jij echt oprecht passie hebt om hun tot Christus te brengen of niet. I just did a program in London last week with a young Muslim man that I've known now for over a decade. Ik heb vorige week nog een radioprogramma opgenomen samen met een jonge man, een moslim. And one of the things I said to him, I said, live on the air, I said, these guys don't know what to do with me. En ik ken deze jonge moslimman al 5 jaar. En ik zei tijdens de radioopname, zei ik, deze mensen weten niet wat ze met mij aan moeten. Because they know I'm never going to compromise my belief. Want ze weten dat ik nooit compromissen zal sluiten met mijn christelijk geloof. But I show them respect. Maar ik laat ze wel respect zien. I do that by accurately representing what they believe. En dat doe ik door op een goede manier, op een kloppende manier te representeren wat zij geloven. And then the thing they really can't figure out is they can tell I really care for them. En wat ze helemaal niet snappen is dat zij zien dat ik echt oprecht om ze geef. And I looked over him as I said that. I really care for them. En terwijl ik zo keek, terwijl ik dat zo zei, van ik geef echt om hen. And he just got a big smile on his face. It's sort of like,
Yeah, he's weird. kreeg die moslim een soort rare grijns op zijn gezicht en zei, hij is echt een rare vogel. Yeah, yeah, yeah. What's going on? Question. And they said it was Abraham and Ishmael. Right. Right. Yes. Okay. Let me interpret that. The story of the offering of Isaac in Genesis. Het verhaal vanuit Genesis waarin Abraham zijn zoon Isaac moet offeren. Key important issue not only in dealing with Muslims but also with Jews. Een heel belangrijk aspect wanneer je te maken hebt met niet alleen moslims, maar ook met Joden. Obviously, there is a picture there of what's going to be coming in the giving of the Son in the cross. In dat verhaal ligt natuurlijk een vooruitzicht van wat er gaat gebeuren met de Zoon van God aan het kruis. But here's the problem with the Muslim take on it. Maar dit is het probleem met de islamitische versie van dat verhaal. Did they dispute who it was? Die mensen die jij had ontmoet, maakten die er een discussie van wie geofferd moest worden? Ishmael. They will. Right. Right. Yeah, that's a good direction to go with it, but just be aware of the fact that for most Muslims, the biblical version with Isaac at the center of the story is replaced with one with Ishmael at the center of the story. Het is belangrijk dat moslims een andere versie van dat verhaal geloven. In plaats van dat Isaac centraal staat in het verhaal, staat Ismaël centraal in het verhaal. Thank you very much. Bedankt voor jullie tijd. Interessante materie en veel om te leren. Het is vanmiddag natuurlijk maar een introductie, zoals James zelf ook zei. Ik zou er een uitdaging aan vast willen koppelen, eigenlijk voor iedereen die vanmiddag deze boodschap gehoord heeft. Is allereerst, het is misschien goed om van deze boodschappen, of je nu veel met moslims in contact bent of niet, om er de komende tijd echt voor te bidden. Om te bidden voor de moslimwereld, moslims in Nederland. Nou, je kunt ze zien als een bedreiging, maar ook als een kans om te kunnen getuigen. En 2, in bijzonder ook te bidden voor mensen die daar hun roeping, daar hun bediening hebben. Om juist ook voor hen te bidden. Omdat er een doelgroep ligt, hè, wat James ook zei. Er zijn mensen die een open door hebben, een open deur. En ze zijn juist bereid om te spreken. Waar de seculiere mens overtuigd moet worden van 5 minuten gesprek. Is er met een moslim, zo zei hij, echt de gelegenheid, de ruimte om met elkaar in gesprek te gaan. Dus ik denk dat dat echt een kans is. Ik heb zelf een moslimkapper. Misschien moet ik eens wat meer voor die man gaan bidden en binnenkort naar de kapper gaan.